Je kan je het tegenwoordig bijna niet voorstellen, maar bijna 100 jaar geleden maakte Amerika de consumptie van alcohol illegaal. Ja, niet dat mensen daar zich echt aan hielden. Vrouwen door het hele land kwamen speakeasies op, verhulde locaties om te drinken. Je moest bijvoorbeeld een wachtwoord hebben om binnen te komen. Van het illegale komt ook het woord speakeasy. Zachtjes praten, man. This was Maya Lansky's place, and Maya Lansky was kind of a shrewd businessman. Lansky became the first Jewish mobster. You know, the guys from Florida, Bugsy Siegel, you know, those guys were coming here. You know, some card games going on, cigar smoking, women putting shows on, or, you know, probably about everything that was not legal. Tegenwoordig zijn er geen gangsters meer, wel hipsters en toeristen. Emiel Kossen vanuit New York, dat is weer Weekblad. Bedankt voor het kijken. Meer video's zien, volg ons ook op Facebook of YouTube.